Ja, welkom bij YouTube kanaal 1, papje. We zijn bijna aan het einde van de Pokémon kaarten. Maar niet getreurd, we hebben nog wat. We hebben nog zelfs Japanse kaarten. Japanse kaarten. Ik dacht dat ik ze allemaal uitgesliefd had, maar schijnbaar zat er toch nog eentje verkeerd. Beginnen met een energy kaart. En een likkie likkie.